De zwemvierdaagse is gisteren om 5:00 weer feestelijk van start gegaan. Het startschot werd gegeven door niemand minder dan zevenvoudig Paralympisch kampioen Esther Vergeer, die meer dan 14 jaar de wereldranglijst tennis aanvulde en afgelopen maandag de ITF Philip Chartier Award won. Een prijs voor tennissers die een grote bijdrage leveren aan de sport. En nu is ze in Amstelveen om de zwemvierdaagse te openen. Ja, nou ja, ik ben uitgenodigd en dat is eigenlijk omdat hier natuurlijk de zwemvierdaagse van start is gegaan en er geld wordt ingezameld voor mijn foundation, dus de Esther Vergeer Foundation. Ja, dan moet ik natuurlijk zelf even bij zijn en het startschot geven. Wij begeleiden heel veel kinderen naar heel veel verschillende sporten. Hè? Dus we hebben geloof ik nu zo'n 30 of 35 verschillende sporten die wij aanbieden. En wij kijken eigenlijk gewoon naar wat het kind wil. En dan gaan we kijken of het mogelijk is. En ja, er zal vast eens een keertje iets tussen zitten waarbij we denken, nou dat is niet zo handig of niet zo slim of het kan gewoon niet met jouw handicap. En dan gaan we op zoek naar een andere passende sport. Maar ja, tot nu toe is het weinig voorgekomen dat we nee hebben moeten verkopen. En proberen we eigenlijk altijd wel een oplossing te vinden. Hoe is het zwemmen nu? Heel leuk. Ik hou van zwemmen, dus ik doe het graag eigenlijk. Hoeveel baantjes hebben jullie al gezwommen? Dit gaat nu mijn vijfde worden. Mijn derde. Ik heb één keer alle baantjes gezwommen. Nog maar één keertje heen en weer. De deelnemers zwemmen voor de Esther Vergeer Foundation. Elk gezwommen baantje levert dus geld op. Al was dat niet voor ieder kind even duidelijk. Ze had €200 ongeveer binnengehaald. Nee, ik denk het. Hoeveel hebben jullie al? €2000. Al 2000, nu al. En hoeveel gaat het nog worden? Ik denk wel misschien €50.000. En jij? Ik denk wel 1000 of zo. Ik denk dat we 5000 gaan. 5000? 5000 ook wel. Ga maar gauw zwemmen dan. Ja. Veel succes. Ik weet dat alle kinderen en alle mensen die hier meedoen natuurlijk zoveel mogelijk willen ophalen. Maakt ook eigenlijk niet zoveel uit. Volgens mij gaat het ook om de bewustwording van het belang van de foundation en het werk wat wij doen. En dat is met name kinderen met een handicap en chronische aandoeningen helpen bij het traject om een goede sportclub zeg maar, te vinden voor ze. Want iedereen heeft het recht om te sporten en iedereen zou in hun eigen buurt moeten kunnen sporten. Uiteindelijk is er zo'n €2000 opgehaald. Een bedrag dat ook nog eens door de gemeente wordt verdubbeld. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Het is heel goed wat hier binnenkomt. Hè? En ik denk ook dat de gemeente inziet dat zo'n zwemvierdaagse goed is voor de gezondheid van de gemeente die hier woont. Of de mensen die hier wonen. Maar ik vind het fantastisch dat zij dus ook zeggen, wij verdubbelen het bedrag. En daar kunnen jullie dus mooie dingen mee doen voor de foundation. Dus ook zij zien in dat die hulp echt hard nodig is. En ook de urgentie van wat wij doen, dat dat belangrijk is. Dus ja, ik ben heel blij dat de gemeente dat support. Volgend jaar in juli is er weer een zwemvierdaagse. Met weer een nieuw gedoe.